Welkom bij een livestream op Facebook op de dinsdagavond, waarin ik ga uitleggen hoe Patreon werkt. Want Patreon is iets waar veel artiesten, muzikanten, beeldhouwers, schilders enorm veel aan hebben. En niet alleen sinds Patreon.com bestaat, maar al eigenlijk al de afgelopen duizenden jaren. En een patron is iemand die helpt met het financieren, huisvesten, voeden, kleden van een artiest, kunstenaar, zodat een artiest of een kunstenaar kan blijven doen wat een patron graag ziet. Wat jullie graag horen en wat je leuk vindt en wat je mooi vindt. Als je wilt dat iemand dat volhoudt, dan is het heel handig om ervoor te zorgen dat je voor hem zorgt, zodat hij dat kan blijven doen en geen andere baan nodig heeft. Maar het belangrijkste is gewoon om te vertellen dat een patron wel heel handig is voor artiesten zoals wij, om heel veel dingen zoals video's, livestreams, muziek, alles wat we doen, gratis online te zetten. Ik vind dat wat wij doen, de muziek die we maken, de video's die we maken, alleen maar dat waard is wat je ervoor wilt betalen, wat je ervoor kunt betalen. We maken deze video's omdat het gratis moet zijn voor mensen die dit niet kunnen betalen. Alle apparatuur die je ziet wordt eigenlijk uitsluitend en alleen gebruikt voor het gratis online zetten van vooral video's en livestreams. Als je naar www.patreon.com gaat, dan staat daar creators come get paid. Kunstenaars, artiesten, nu word je betaald. Ik ga naar rechtsboven, daar staat search, en dan zie ik Rapalje in. En dan zie je Rapalje, Celtic Folk Music. Nou, dan zie ik dat ik nu 23 patrons heb voor $114 per maand. Als je daaronder kijkt kun je het sharen, sociale media. Onder staat goals, doelen, mijlpalen. En mijlpaal nu is als wij $200 per maand verdienen, dat we dan weer meer muziekvideo's, speciale concerten op bijzondere locaties en nieuwe homevideo's gaan maken. Met de apparatuur die je op het plaatje eronder ziet. Daar heb ik een lijstje gemaakt wat het allemaal is. En dat betaalt voor de apparatuur plus, en je kunt namelijk heen en weer klikken, de vorige goals die er ook zijn geweest. En als je naar links kijkt, kun je zien dat het allemaal mijlpalen zijn en doelen die allemaal heel haalbaar zijn. Volgende mijlpaal, en dat is $500 per maand van verschillende mensen. Jij betaalt dus niet 500, maar jij betaalt misschien wel 1 of 5 of 50 of 10. Maar meerdere mensen bij elkaar leveren uiteindelijk $500 per maand op. En dat zorgt ervoor dat alles wat je hier ziet, plus wat hier omheen is, alles wat we kunnen gebruiken, gaan we inzetten voor nog meer video's en nog meer online zijn. Dat doen we eigenlijk al, er wordt alleen nog niet voor betaald. Dat is het idee. Nou, je ziet, in de toekomst kun je hier, als je elke dag kijkt, kun je zien hoe een video tot stand komt. Ik wil daar een video uploaden waar ik een stapje verder ben. En dan kun je meekijken hoe een video tot stand komt. En je kunt er wat van zeggen en je kunt helpen met het beter maken van een video. Je hebt echt wat te zeggen als patron. Nou, dus hieronder zie je nog een paar andere posts. En sommige posts zullen eerst niet te zien zijn. Alleen voor patrons, je krijgt dingen eerder te zien dan anderen. En dan rechts, dan zie je tiers. En tiers zijn beloningen. Dingen die je krijgt als je een bepaald bedrag betaalt. Klik gewoon op become a patron. Dan kies je voor je beloning. Choose your tier and unlock post. Ik ga kiezen voor gewoon de bovenste. Dan zeg je continue. En dan ga je de gegevens invullen. Je volledige naam. En laat ze invullen David Miles. Ik ga David gewoon laten betalen voor deze video's. David. Ik hoop niet dat hij meekijkt. Password. Bedenk iets. Agree terms of use. En dan klik ik op sign up. En elke naam die je bedenkt is de naam die ik zie, die is ook in de aftitelingen komt. Het is your name in de credits of de video's. Dus je naam komt helemaal achter aan de video's die ik produceer. Dan betaal je $1 per maand. Ik kan nog even nalezen wat het was, wat bedoelde. Maar je kunt ook extra betalen. Je kunt ook zeggen, nou, ik vind dat wel een beetje weinig. Dus we gooien er gewoon $10 bij. En dan krijg ik een
hartje. Nou, dan ga je naar rechts kijken, dat je dus $11 betaalt nu, want het is een tientje bijgekomen. Hartstikke prachtig. Er komt nog een beetje btw bij. En het totale bedrag is $13.31. Wat een mooi bedrag. Kun je met creditcard betalen of met PayPal. En dan volg je gewoon de gegevens die je krijgt als ik op PayPal druk. Dan heb ik helaas niet de PayPal-account van David. Maar wel die van Rapalje, dus laat ik dat gewoon eens even doen. Inloggen. In PayPal. En dan zeg ik akkoord en doorgaan. Hij is gekoppeld aan de bankrekening. Het lijkt gelukt te zijn. Ja. Rapalje Festival, David Miles is een patron geworden. Hartstikke dankjewel, David. Vind ik lief van je. Tof man. En je krijgt dan een kleine verrassing wat je kunt bekijken en waar je naar kunt luisteren. Ik ben benieuwd wanneer David erachter komt dat hij patron geworden is van Rapalje zelf. 24 patrons, $124 per maand. Nou, daarvan is $1 van mij en $11 van ontzettend fijne David Miles. En ik vind het ontzettend leuk om ook in het Nederlands te kunnen kletsen. En ik denk dat dat iets is wat we ook kunnen doen via Patreon. Als je onze patron bent, dat we dan ook wat kunnen kijken hoe we betere video's kunnen maken. Wat we kunnen doen voor iedereen online. Meer gratis video's zonder reclame. En je kunt meepraten op patreon.com. En zeggen wat je wilt en wat je vindt. En dat zou ik heel graag met je ook in het Nederlands willen doen. Tot ziens. Bye.